Het plaknamendebat in Noord-Est-Friesland zal eind deze week tot zijn eind komen, als het goed is. Maar als het aan de Partij van de Arbeid leidt, moet er nogal wat verorien aan het riedsvoorstel. De PvdA wie zelfs eerst ek hielendal voor het verfrieskjen, maar komt er nou voor een pad op waarom. In dit proces kwamen wij toch meer informatie u tegemoet. Dat mensen zeiden, ja, maar dat had voor u echt wel heel verstrekkende gevolgen en wij willen dat net. En ja, dan komt het op het punt, wanneer ben je bezwieren, het zwiert wegend. Had dat maar emotionele, intrinsieke factoren te maken, had dat maar economische factoren te maken. En wij hadden toen zijn, ja, wij moeten als politieke partij zoeteren om toch een beetje skredend waarom te komen op die keus. En toch maar een mooi te komen om toch het college op te roepen nader op een andere manier met de gemeenschap hierover in gesprek te gaan. Dus de strekking van onze motie is eerst waarom naar de tekentafel. Daar komt het eigenlijk op tel. En die tekentafel, wat is dat dan wat jij hem onbelangrijk? Die al het warmdel? Ja, ik vind dat tenzij de dwarpen die zeggen, het is dus prima, wij gaan hier in mei in het voorstel, dat vinden wij goed. Dan kun je zeggen, nou daar heb je dus een consensus. Maar de dwarpen die haar net vinden kennen in het compleet verfrieskjen van de plaknamen, maar de haar aai dan wel kwijt kennen. En ik denk dat dwarpen zo via binnen, hè, want vorige week is het volgens mij bij JMEC op een website dat dwarpen bereid zijn om gewoon naar de rechter te gaan. Ja, dan denk ik, dan ben de bezwieren dus wel zo stevig. Ik denk die mooi wel jet worden. En laten we dat maar snel voorkomen en het wat moois maakt. De taal maar verbinden en dus net weer elkaar dreuwen. Sjogge oren partijen in de gemeente die er extra zien hoor. Achter de coulissen had iedereen zijn meningen natuurlijk, dat wist ook ik. Het lijkt schijnbaar heel gevoelig. Wij hebben nou alleen nog inzien. Ik weet dat er discussie achter de schermen is, dus ik ben heel benieuwd hoe dit gaat verrinden.